Hoi allemaal! Het is vandaag tijd voor iets anders. Iets wat ik nog nooit eerder gedaan heb, wat ik best wel spannend vond om te gaan doen. En dat is een Q&A. Dat heb ik nog nooit eerder gedaan. En ik haalde de 1000 volgers op Instagram. En toen dacht ik, dit is wel een heel mooi moment om een keer een Q&A te doen. Dus ik vroeg jullie vragen aan mij. En die kreeg ik, gelukkig. Want ik dacht, dan krijg ik geen vragen en dan is het een beetje meer. Maar gelukkig kreeg ik wel vragen. Dus die ga ik vandaag beantwoorden, of een aantal daarvan. Ik ga mijn best doen om zoveel mogelijk te beantwoorden. Ik ga ze even bijpakken. Oké, de eerste vraag die is van Leven, Liefde en Geluk. Dankjewel voor je vraag. Gefeliciteerd, superleuk. Je verdient het. Voor de Q&A ben ik erg benieuwd naar jouw droom voor de toekomst. Wat wil je nog doen en waar zou je ontzettend blij van worden? Nou, daar heb ik een super cheesy antwoord op. En dat is dat ik gewoon hoop dat ik heel erg gelukkig ben, dat Niels een heel gelukkig mens wordt. Dat is eigenlijk mijn belangrijkste droom voor de toekomst, dat Sven en ik nog lang en gelukkig leven. Wat ik nog wil doen, nou, ik wil sowieso heel graag doorgaan met mijn site. Ik heb een tijdje getwijfeld en natuurlijk nog steeds twijfel ik af en toe, en dat is gewoon omdat het best wel moeilijk te combineren is, een baan en een kindje en een site. Maar ik wil het wel heel graag blijven doen, want ik krijg er wel heel veel energie van, dus ik hoop dat ik dat ook zo kan houden. Verder, ja, denk ik wel dat we op een gegeven moment een keer een tweede kindje willen. Nu nog niet, maar op termijn zeker wel. Dus ik hoop dat dat ons ook gegund is. Waar zou ik ontzettend blij van worden? Nou ja, dat eigenlijk gewoon. Het is heel simpel, maar dat is eigenlijk alles wat ik wil. Gewoon een fijn en gelukkig leven. En ik heb ook niet zoiets van, ik wil echt nog die reis maken of... Nee, ja, eigenlijk niet. Ik wil gewoon leuke dingen kunnen blijven doen en genieten van het leven. Ja, het klinkt misschien heel cheesy, maar dat is wel een beetje... Misschien kom ik zo nog een briljant iets, maar dat is, ja, als ik eraan denk, dan is dat waar ik aan denk. En de tweede vraag, die is van Joyce Berg, 87. Dankjewel ook voor jouw vraag. Ze zegt, gefeliciteerd. Ik ben benieuwd hoe je denkt dat je leven eruit ziet over 10 en 25 jaar. En nou, over 10 jaar, dan ben ik 42, 43. Ik ben al heel erg, dat klinkt al heel erg oud. Dan is Niels inmiddels al naar school. Dan hoop ik dus de tweede inmiddels ook. Jeetje. Dan ben ik echt al een volwassen mens. Ik voel dat helemaal niet zo. Ik zag laatst dat ik Marlijn de Dolende Dertiger te kijken. Dat is een serie op NPO 3 volgens mij. En dat gaat over dertigers en alle dilemma's die daar bij komen kijken. En die aflevering ging het over kinderen. En zij zat met een groepje vriendinnen te praten. En dat waren dus mensen van mijn leeftijd. Maar voor mijn gevoel waren zij zoveel ouder dan dat ik ben. En ik zei dat tegen mijn beste vriendinnetje, die even oud is. En ik zei tegen haar, had jij dat ook? En zij had het dus ook precies hetzelfde. Terwijl toen ik aan Sven vroeg van, ja, ik heb het gevoel dat zij veel ouder zijn. Zei hij, nee, dat zijn jullie precies. Toen dacht ik, dat vind ik zo raar. Dus ik voel me echt veel jonger. Dus maar goed, dan ben ik begin 40. Dan hoop ik nog steeds blij te zijn met mijn baan die ik hiernaast doe. Dat is, ik ben projectleider. En dat doe ik met veel plezier en ik hoop dat ik daarin groei. Want dan kan je junior, medior, senior. Dus ik hoop dat ik dan misschien inmiddels een senior projectleider ben. Dat ik lekker in mijn vel zit. Mijn ouders er nog zijn, Niels' opa en oma. En ook mijn schoonouders. Dat mijn vriendinnetjes ook allemaal blij zijn. En degene die kinderen willen, dat die ook kinderen hebben. En dat we dan zo leuk met alle kids iets kunnen gaan doen of zo. Ja, het klinkt echt mega cheesy. Ik hoop ook dat ik dan een goede balans heb gevonden tussen ook tijd voor mezelf nemen. Want dat merk dat ik dan nog echt heel lastig vind. En ik hoop... Sorry, ik krijg af en toe sms'je binnen. Ik kan hem natuurlijk wel even op stil zetten. Dat ga ik even doen. Ik heb het natuurlijk nodig voor de Q&A's. Ik hoop dat ik dan meer een goede verdeling kan vinden tussen... mijn werk, misschien heb ik dan ook nog wel mijn site. Dat vind ik ook heel raar om te bedenken. Mijn werk en ook gewoon me-time. Want dat vind ik nog wel heel lastig. Want als Niels op bed ligt, ga ik of aan de site of opruimen. Maar echt gewoon op mijn kont ploffen en niks doen. Dat zit sowieso niet heel erg in me, maar ik heb dat af en toe wel nodig. Dus ik hoop dat ik
inmiddels dan oud en wijs genoeg ben. Nou, en dan over 25 jaar. Nou ja, goed, dat kan ik me helemaal niet voorstellen. Dan ben ik dus richting de eind 50. Even denken, hoe oud is Niels dan? Dan is Niels over 25 jaar. Ja, dan zou Niels inmiddels klaar moeten zijn met zijn studie. Mocht hij gaan studeren, zou hij ongeveer klaar kunnen zijn. Of een beetje aan het einde van zijn studie. Dan hoop ik dat het allemaal goed is gegaan. En dan hoop ik dat hij, dat is nog een beetje vroeg voor kinderen. Maar het lijkt me wel heel leuk, laten we zeggen 30 jaar bijvoorbeeld. Ja, dat ik dan ook een keer oma ga worden. Dat lijkt me ook wel heel, heel, heel bijzonder. En dan heb ik dus ook weer meer tijd om gewoon leuke dingen met Sven te doen. Dan gaan we weer lekker als van ouds veel stedentripjes maken. Leuke reisjes. Gewoon lekker samen naar de sauna. En gewoon dat je weer wat meer tijd hebt ook voor samen. En met je vriendinnen gewoon ellenlang kletsen. Ja, dat een beetje. Het zijn vrij simpele dingen. Ik heb niet de hele wilde toekomstdromen. Dat mag duidelijk zijn. Shanti Love School, die vraagt aan mij, wat doe je het liefst met je kind? Dankjewel voor deze vraag. Wat doe ik het liefst met ik? Nou, het klinkt een beetje suf, maar ik vind het heel leuk om hem bezig te zien. Niels kan echt zichzelf prima vermaken. En het is heel leuk. Ik heb het al eerder gezegd, volgens mij in een filmpje. Ik krijg echt vlinders in mijn buik als ik hem heel geconcentreerd bezig zie. Of hij is bijvoorbeeld een boekje aan het lezen. Hij kan natuurlijk niet lezen, maar dan staat hij aan tafel. En heeft zo zijn buikje zo op die tafel liggen. En dan zit hij heel serieus in zijn boek te kijken. En zit hij een beetje bij te praten. Nou, dat vind ik echt priceless. Dat vind ik het allerleukste, denk ik. Ja, en gewoon knuffelen, dat soort dingetjes. Maar ook gewoon het moment dat ik hem 's avonds voor het slapen gaan de fles geef, vind ik ook altijd een heel fijn moment. Want dan is hij heel rustig en dan ligt hij gewoon lekker tegen je aan. En een beetje over je hand te aaien. Ja, dat zijn gewoon hele, hele mooie momenten. Ik kreeg van Topkun Tom de vraag. Ik weet toevallig wie het is, daar moet ik om lachen. Of ik een keer een buyer's guide voor mannen voor hun vriendinnetje wil doen. En dat vind ik zo'n leuke vraag. Dus die ga ik zeker beantwoorden, maar dan ga ik in een aparte video doen. Want het leek me wel leuk, bijvoorbeeld zo rond Sinterklaas of de kerstdagen. Want het is gewoon super lastig om iets leuks voor je vriendinnetje te kopen. Dat snap ik als mannen. Maar ik denk dat ik het ook andersom ga doen. Dus ik doe dan een buyer's guide zeg maar voor mannen voor hun vriendin en voor vrouwen voor hun vriend. Dus die komt eraan, Topkun Tom. Bedankt voor je vraag. Even kijken, dan. Rituw, ik hoop dat ik het goed uitspreek. Ik ben nieuwsgierig hoe je het moederschap en je werk weet te combineren. Is de grote uitdaging. Dankjewel ook voor jouw vraag. Sowieso iedereen bedankt voor je vraag. Ik had het al aan het begin gezegd, maar toch. Dat is een goede vraag, want dat is soms best lastig. Ik werk in principe 32 uur per week. Dat houdt in dat ik 1 dag in de week vrij ben. Maar ik heb met mijn ouderschapsverlof heb ik nu dit jaar 1 dag om de week extra vrij. Dus ik werk nu 3 dagen om 4 dagen. Dus de ene week werk ik 3 dagen en de andere werk 4 dagen. Maar daarnaast heb ik natuurlijk ook nog mijn site waar ook de nodige tijd in gaat zitten. Waar ik voorheen was ik altijd op vrijdag vrij. En dan deed ik op vrijdag en zaterdag en zondag. Maar voornamelijk op vrijdag het werk voor mijn site. En dan had ik het weekend nog vrij om leuke dingen te doen. Zeg maar bijvoorbeeld met Sven of zo. Maar nu moet dat allemaal een beetje tussendoor. Daarnaast kan ik ook natuurlijk, als ik Niels heb, dan kan ik niet heel veel aan de site werken. Want dan zorg ik natuurlijk voor hem. En als hij ligt te slapen, dan kan ik wel bijvoorbeeld wat filmen. Maar daar houdt het een beetje mee op. Dus dat is best wel lastig, het moederschap combineren met en een site en je gewone werk. Op zich, gewone werk gaat eigenlijk wel goed. Niels gaat 2 dagen in de week naar de opvang en 1 dag in de week past mijn vader op. Nou, dan doe ik 1 dag in de week en Sven om de week 1 dag. Nou, ik dan nu de andere dag van die 2, zeg maar. En dat wordt straks mijn moeder. Dus ik heb ook fantastische ouders die het heel graag helpen. En dat is ontzettend fijn. En mijn schoonouders doen, zeg maar, als we bijvoorbeeld een weekendje weggaan. Dus fantastisch vangnet ook voor dat soort dingen. Dus op zich gaat dat goed. Maar ik vind het wel lastig om, wat ik zei, me-time te vinden. En ik vind het ook lastig, omdat je als je terugkomt van je werk, dan heb je eigenlijk nog maar zo kort met hem, waarin hij ook moet eten en zijn bedritueel en zo, waar je weinig echt nog quality time met hem hebt. Dus dat vind ik soms wel lastig.
Ja, ik probeer wel heel erg in ritmes, het ritme zeg maar erin te houden, dat dat voor hem ook helder en duidelijk is. Ja, heb ik daar nog gouden tips ook voor, zit ik te denken. Nou ja, denk aan je kindje en denk ook aan jezelf, wat ik zelf af en toe nog lastig vind. En ik las laatst ergens, het gaat er ook niet om dat je continu met je kindje speelt, maar dat je gewoon af en toe je volledige devoted, dat zocht ik, attention voor je kind hebt. Dus je hoeft niet, Sven zegt vaak van als hij Niels, zeg maar als hij zijn pappadag heeft, dan komt hij nergens aan toe. Nou, dat heb ik niet. Ik weet allemaal wel, daartussendoor weet ik wel alle nou ja, huishoudelijke taken en zo nog te doen. En dan af en toe ga ik gewoon even echt uitgebreid met hem zitten en spelen. Op wat voor manier dan ook. Torens bouwen of een boekje lezen of nou, whatever, door de kamer kruipen. Dus probeer ook jezelf niet dat je continu aan je kind geplakt hoeft te zitten. Want juist dat alleen spelen, Niels vindt dat in ieder geval heerlijk. Als ik maar in de buurt ben, vindt hij dat allemaal prima. Dus wat ik nu ook probeer is dan gewoon af en toe bijvoorbeeld een boekje te gaan lezen terwijl hij naast mij zit te spelen. Dat soort dingen. Dus ja, zo probeer ik dat een beetje te combineren. En in het weekend gaan we altijd wel iets leuks doen. In Utrecht heb je bier-en-appelsap.nl en daar staan allemaal leuke activiteiten op voor met kids. Dus dat doen we bijvoorbeeld vaak. Maar we gaan ook gewoon lekker naar de kinderboerderij of gewoon een lekkere wandeling maken of een fietstocht. Ja, zo combineer ik het een beetje. Even kijken hoor. Wat is jouw nummer 1 must-have op fashion en beauty gebied? Dat vraagt QPie261. Dankjewel, QPie. Mijn nummer 1 must-have op fashion gebied. Ja, ik zit nu helemaal in de sjaals. Ik vind sjaals echt fantastisch. Dus ja. Echt een lekkere warme wintersjaal zou ik nu zeggen als fashion must-have. Want dan kan je nu zeg maar je dunnere jassen kan je er net iets warmer mee maken. En in de winter kan je daar ook lekker in instoppen. Maar ik vind het ook leuk als je bijvoorbeeld een beetje een chunky trui hebt. En dan een grove sjaal en dan bijvoorbeeld een rokje eronder. Dat is denk ik, ja, ik kan zoveel fashion dingen noemen. Ik vind bijvoorbeeld ook een mooi paar schoenen. En dat hoeft helemaal niet duur te zijn, want ik heb eigenlijk helemaal geen dure schoenen. Maar ik ben wel gek op schoenen en ik vind dat die echt een outfit kunnen maken en breken. Een mooi leer jasje. Ook echt, dat hoort ook wel. En dat hoeft ook niet echt leer te zijn als het maar gewoon een jasje is wat jou mooi zit. In een kleur die jij leuk vindt. Ik heb bijvoorbeeld een zwarte die ik heel graag draag. Maar ik heb ook een bruine die ik ook heel fijn vind. Ja, en een broek waar jij je echt heel erg zeker in voelt. Ik noem maar iets meer, dat is niet erg toch? Beter te veel dan te weinig. Op beautygebied. Ja, ik ben echt van blush. De blush is wel denk ik een van mijn favoriete beautyproducten. Dus, en mijn allerliefste lievelingsblush is een budgetblush. Die is alleen niet in de winkel verkrijgbaar, maar wel online. Dat is de Milani Baked Blush in Luminoso. Dat heb je al heel vaak zien gebruiken. Dat vind ik echt een fantastische blush. Ik denk dat die ook iedereen mooi staat. Verder kan ik niet zonder mascara. Mijn Maybelline Lash Sensational mascara. Ja, een goede basis is ook heel prettig. Maar niet. Nee, blush en mascara zonder dat. En wenkbrauwpotlood. Ik gebruik nu de Anastasia Perfect Brow. En in taupe. Even kijken. Zijn er nog plannen voor een broertje of zusje voor kleine Niels? Dat vraagt Melissa VDV88. Nou, Melissa, dankjewel ook voor jouw vraag. En ja, we zouden dat heel graag willen, maar nu nog niet. Ik ben nog steeds wel, ondanks dat we bijna een jaar verder zijn, nog wel een beetje herstellende van de bevalling. En ja, ik denk ook dat het wel prettig is als Niels iets meer zelf kan als je aan een tweede begint. Hoewel ik niet wil dat ze al te ver uit elkaar zitten. Maar nee, we hebben nu nog geen plannen. Dan moet ik even door naar de andere foto. Even kijken. Marielle Klaassen, die vroeg of ik het moeilijk vond om met borstvoeding te stoppen. Wat eet Niels allemaal op een dag? En nou, dat ze het lastig vindt, haar zoontje is bijna 7 maanden, dat ze het lastig vindt wat hij mag eten. Nou, even om op dat laatste in te gaan. Mijn
tip voor eten. Ja, Niels is nu 11 maanden. Maar ik zou het kookboek Opperpop van de Albert Heijn. Dat staat gewoon in de Albert Heijn winkel. Het is geloof ik een tientje. En daar staat echt per maand in wat ze kunnen eten. En het staat ook wel bijvoorbeeld in de boekjes van het consultatiebureau en zo. Maar ik vind dat Opperpop echt een top ding. Daar koken wij heel veel uit. En dat vindt hij ook vaak heel erg lekker. Dus dat zou ik je zeker willen aanraden om dat eens te kijken. En daar staat gewoon per maand in wat ze kunnen eten. Bijvoorbeeld favorieten van Niels met 7 maanden. Moet ik even graven. Maar ja, banaan vindt hij heel lekker. Mango. Ik weet niet of je dat met 7 maanden mag of met 8 maanden. Maar mango vindt hij fantastisch. Maar ja, weet je, smaak is natuurlijk wel heel persoonlijk. Niels lust sowieso heel veel. En ik merkte als soms als hij bijvoorbeeld tandjes krijgt of zo, dan vinden ze vaak de potjes het fijnst omdat die super fijn gemalen zijn. Dus dat is misschien nog wel een tip op dat soort. En ik doe ook, wij maken hapjes, maar 2 keer in de week krijgt hij een potje waar vlees in zit. Om dat ook zeg maar te proeven. En stiekem vindt hij de potjes volgens mij het lekkerst. Maar ja, weet je, we proberen hem toch zelfgemaakt eten te geven. Maar dat is dus, ja. Dus dat zijn enkel een beetje de tips qua eten. Maar dat kookboek zou ik echt aanraden. En, waarom gaat mijn telefoon niet meer open? Dat is ook leuk. En of ik het moeilijk vond om met borstvoeding te stoppen. Dubbel. Ik vond het helemaal niet moeilijk om met kolven te stoppen. Want dat vond ik echt verschrikkelijk. Ik vond het wel lastig omdat het niet helemaal mijn eigen keuze was. Want ik ben op een gegeven moment ben ik een paar keer achter elkaar ziek geweest. Met 2 of 3 keer een buikgriep, waardoor mijn productie echt extreem daalde. En ik ook echt gewoon geen kracht meer in mijn lijf had. Als je denkt, wat hoor ik trouwens, dat is Mittens die met een speeltje speelt. Had ik gewoon toen niet meer zoveel. En dan was dat wel, dat was met 5 maanden ongeveer. En ik wilde het eigenlijk een half jaar geven. Dus er zat een maand tussen. En ik moet ook zeggen dat ik het best wel soms best wel lastig vond, borstvoeding combineren met werk en als je dan ook nog ziek bent. Dus een beetje dubbel. Aan de ene kant was ik heel blij dat toen ik gestopt was, zeg maar. Want ja, weet je, je hebt gewoon veel meer flexibiliteit. En aan de andere kant vond ik het lastig omdat het niet helemaal mijn eigen keuze was op dat moment. En dan de laatste vraag, en dan moet ik ook echt wat gaan drinken, heel een droge keel ervan. Die is van xxsofiekexx. Wat zijn de must-haves van Niels? Must-haves van Niels, wat heeft iedere vrouw nodig? Als in iedere. Even denken hoor. Wat zijn de must-haves van Niels, wat heeft iedere vrouw nodig? Ja, Niels is dan natuurlijk geen vrouw, maar ik denk dat je bedoelt van wat iedere moeder nodig heeft. En dat zijn natuurlijk heel veel dingen. Ik heb volgens mij wel een keer een video gemaakt met een aantal van Niels' favorieten van het moment. Maar ik ga zo on top of my mind zijn een aantal dingen. Een goede slap, waardoor niet meteen alles vies wordt. Wij vinden die van de IKEA heel fijn. Dat zijn echt een soort schilderpakjes en dan zit die gewoon goed ingepakt. En dan ben je niet 100 wasjes aan het draaien. Hydrofiele doeken, heel veel. Heel suf, maar een droogrekje voor flessen vind ik heel fijn, want dat werkt gewoon heel simpel en dan heb je altijd je flessen droog. En dat is ook echt een paar euro. Een knuffeltje, wat zijn lievelingsknuffeltje dan is geworden bij ons, is dat die heet Paddy. Dat is een diertje van Happy Horse. En dat is een tuddel, heet dat volgens mij. Het is een combinatie tussen een knuffel en een doekje. En hij heeft dan het ijsbeertje. En daar hebben we er dan ook 2 van gekocht, zodat als er eentje kwijt of in de was of zo is, dan heb je altijd nog een reserve. Gouden tip is ook om die wel te blijven wassen, zodat hij niet zo erg naar hem gaat ruiken dat hij nooit meer een ander wil, zeg maar. Dus wat wij doen is af en toe gooien we hem in de was en leggen we hem 1 nacht bij ons in bed en dan leggen we hem weer bij hem in bed. En dan was ik daarna dus de andere. Maar echt nou, wat heeft iedere vrouw nodig voor een kindje? Ja. Lastig, vind ik een hele lastige vraag. Ik heb over alle vragen wel van tevoren nagedacht, maar ik moet zeggen dat deze was even heel erg niet meer scherp op mijn vizier.
Dit zijn denk ik wel een aantal belangrijke dingen. Maar ja, er zijn zoveel dingen die je nodig hebt. Ik heb daar wel verschillende video's over gemaakt. Als je zoekt op updates, zeg maar, over Niels. Dan zitten daar ook filmpjes over favorieten van Niels en zo bij. Dat was het denk ik. Dat waren alle vragen. Jongen, toch eigenlijk best wel veel. En ik vond het wel leuk om ze allemaal te beantwoorden. Ik hoop niet dat ik er eentje vergeten ben. En mocht je nog vragen hebben... die nog niet gesteld zijn, die je heel graag zou willen weten. Laat ze vooral hieronder weten in de comments. En wie weet dat ik dan nog een keer een Q&A video kan maken. Laat ook weten of je het überhaupt leuk vond. Ik vond het heel leuk om te doen. Heel leuk om jullie vragen te krijgen. Dus ja, laat weten of jullie het ook leuk vonden. En ik wil jullie ontzettend bedanken voor het kijken en voor al jullie vragen. En ik zie jullie snel. Doeg!